Waar is u op het ogenblik mee bezig? Ik ben bezig met een kappenkamp, West-Friese kamp. En hoe lang doet u over zo'n rapport? Nou, dit is mijn eerste officiële kamp. Dus mijn eerste rapport heb ik al 40 uur over gedaan. Ik denk dat ik als ik aan het 20ste ben, dat er misschien wel 20 uur wordt. Ja, ik denk het ook. En heeft u een bestemming voor? Misschien dat er ooit nog eens een West-Friese kap aankomt. Maar waar die vandaan komt, weet ik niet. Misschien komt die na mijn dood wel in een museum. Nou, als hij in ieder geval maar bewaard wordt. Ja, ik gooi hem niet weg en ik probeer hem af te maken. Dat is iets fantastisch. Ik geloof dat ik dit voor het eerst zie, dat er iemand aan een Beverse kant zit te kloppen. Het is een Beverse kant, ja. Ja. De leerlingen die tekenen zelf de patroontjes van de strookjes, kleuren de werktekeningen in en beginnen dan met het klossen. Iedere week wordt er dus een ander strookje geklost. We zijn dus met twee leraressen. Het zijn dus alle basisslagen die moeten dus het eerst geleerd worden voordat er dus echt aan een werkstukje, bijvoorbeeld een kleedje, begonnen kan worden. Hier ziet u een van onze heren die bezig is met de kamklossen. U ziet van een fantastisch mooi werkstuk die meneer op het bord heeft. Het is echt niet alleen voor mij. Nou, Sarks, mogen we iets aan u vragen? Ja, vraag maar. Ik wil graag weten, hoe heeft u deze cursus het afgelopen jaar op de kamklosschool bevallen? Nou, in het begin vrij moeilijk. Ik ben helemaal techniek onder de knie, maar vind ik het ging het beter? En u vindt het echt wel iets om mee door te gaan? Zeker. Het begint de eerste week van oktober. Het kost 225 gulden. De leerlingen krijgen zolang een kussen in bruikleen. En de klosjes en het garen worden dus zelf aangeschaft.